Clifton. Paasnaweg. Rian. Papa, was het ons? That's wrong. Abbas, very nice. 15 rand. Strafasne fans. 15 rand. 15 gratis. 15 rand. Hallo. $15 rand. Paano mo ni $15 rand? Kaya mo ni Chino? Ada langat sih. Ako pa. Tiene educación para la ciencia social. Fueran humanas. De la casa. Ja,
probeer je al, zie je vol spoed? Oudbaaiestrand. Mariners Wharf, als we net geëet het. Rustig. Nog een heugelijke dag in Afrika. Hallo. Maar niet jelle. Ik was ook zo echt zo graag wil gezitten op wie het is. Dit is erger. Ja, hallo hé. Kom op, doe het. Jen, kom. Jen. 2, 3, kom, doe het. Pabruka, je laat pabruka. Ah, ik zie het. Ik zie het. Ja, maar je hebt gewoon Ja, jij ook. Ja, je deed Geef hem Monique een drukkie. Het is zwem genoeg voor mij. Ik eet dat best. Marlies, de handdoek. Marlies, geef me die handdoek. Kijk het aan. Die is Nadia's handdoek. Hij doet het in zijn handdoek.